Geen ripijntje. Mama! Ranzakkie. En die Mina zegt soms, Amma, dat is zeker. Zeg Mina, dat is zeker. Ja, mama. Als die Mina nog eens slaagt, is de breek aan mij. Die is zeker. Ze oude antietje, maar dat vandaag op je. Breek Sammy, daar is zeker. Ja, mama. Wie hier is Sammy met die lang kniekoppen zoals een begrafenisleier. Hoe kan hij die vrouw mensen zijn zaken? Als hij niet een man heeft, moet hij zijn mannen baan blijven. Dank je, mama. Zie je, ik raak zo kwaad. Nou, ik dacht de vrouw mijn koffie zeker op. Tot op die laatste toen het samen opgevraagd. En nou van ik net een klimmetje zeker vragen, we zo daar gepay. Dat gaat me zo goed bij lijst. Als we zo daar die 15e. Maar die 15e zijn mensen. Het gaat net vandaag goed, die soort is nog eens onder die als uitvoering voorbij. Die pis. Waarom van Sammy? Hij moet het zijn vrouw zo gauw niet klim. Jij kan niet bij haar in zijn ding vragen. Als je bij Mina een ding vraagt, breekt Sammy uit. Als je bij Sammy een ding vraagt, dan breekt Mina uit. Als jij nou een man is en die stapt naar Sammy toe en je vraagt, hamer, dan breekt Mina zomaar uit. Ze hamer. Wat weet zij van toens af? Als jij bij Mina zeker vraagt, of koffie vraagt, of een mil of een ding vraagt, dan breekt Sammy uit. Wat weet jij, wat gaat in die kostkast staan? Hier mensen zijn snaakse mensen. Hier mensen zijn snaakse mensen. Die mannen willen die vrouwen zijn dingen is en die vrouwen willen die mannen zijn zaken is. Wat weet de vrouw van de toel af? Wat weet de man van de kostkast af en van die pot af? Je krijgt mannen dat tot binnen die pot ook hier. Hier ook verzinnen met die langkaken benen. Diep oors is een vrotvis. Ja, Mina goed. En weet je wat zijn mannen hulle vir hulle gevat het? Net een beetje zeker. Hij zal uitbreken. Daar is hij zeker. Hij zal uitbreken. Ja, Mina goed. Ik verstaan niet wat zo die mannen en die vrouwen zijn zaken, en die vrouwen en die mannen zijn zaken. Je kan nou naar Mina zeggen toe en dan vraag je een tang. En breekt Mina uit. Je ziet een tang. Lijkt die kom praat met haar. Nou dan dacht de vraag dat je rassel bij hem aan zijn toolbox. En weet je, toen breekt Mina uit dat het die toolbox. Zij weet wat er naar is en aan. Lindie een skaapskerf, je gras snij of enige ding wat man betreft, breekt Mina uit. Wat gaat aan? Zij weet wat gaat aan. Vraag je weet je zeker, weet Sammy wat gaat in die potten aan. Ja, wie jullie mensen krijgen snaakse mensen. Niemand is vooruit. Die 15e mensen pijn ons net, dat is net vandaag kerstjes bellen. Die soort is nog eens onder. Die nacht nog eens aangebreken gaan er niks aan. Governmentse mensen. Nee, bellen gaan het niet in de Xurera goed. Je kan maar morgen naar toe. Mina weet, ik kan morgen naar toe. Dan hoor je die kat zitten op die stoef. Dan hoor je die kat zitten op die stoef. Ik wacht haar bij mijn property. Ik wacht haar bij mijn property. Ik is moe van Mina. Ik is moe. Nou, daartoe moet ik mijn 10 kilo broodmeel delen met haar. Toen was Sammy. Toen was Sammy. Toen was Sammy met die kleine duifborskassie. Toen was hij. Hier ben ik is moe. Ik wil nog al zeggen, Mina. Hé, die dan jouw man. En die pinkgown van jou is. Die samen met hierdie ding zou je met recht krijgen. Dus ik kwam hierdie man reeds in jouw potten aan. Ik kan het de ding vragen, ik wat gaan aan. Jullie samen reset dat met jullie recht krijgen. Jongen van Mina. Maar daar mannen aan. Ik wacht. Verleer op weer. Ik schep weer. Voor het ding ze gevriend. Ik vreet weer was dat toppen voor het ding ze gevriend. Je zal me horen van mij praten en zeggen, zie dat je aardig. Ik wacht van Mina. En hoe breien wie op ze als het een koude voorraag. Ik wacht. Het gevriend. Ja, lauwtjes, zomaar zomaar hier vanavond. Zomaar nog hier zijn zakjes aansporen voorbij. Ik wacht aan de bij mijn property. Ik is moe van haar. Die man bleef zo'n oude antieke. En zo kwam zij, hij bleef Mina zijn pinkgown aan. Hij pas rieken. Hij werkt hier. Hij werkt hier. Mina werkt, ja, Mina werkt voor die staat. Hij werkt de hele dag op zijn rug. En dan kom ik in zulke rechte zakjes tegen.
Dus kom ik er zulke rechte zakjes steren van net lopen lee. Zijn groot nie koppen. Zo'n begrafenis, hij ken niet van mij.